De cultuurroute Sint-Pieter leidde ons langs veel bijzondere plekjes. 21 bewoners stelden hun huizen open en lieten ons kennismaken met kunst en de cultuur in hun eigen buurt, zoals we het niet eerder zagen. Wij vieren hier de eerste Sint-Pieterse cultuurroute in het kader van Maastricht Culturele Hoofdstad. We hebben dus ook gekozen voor alleen artiesten die in Sint-Pieter gevestigd zijn of er wonen. En we hebben die gekoppeld aan een paar hele mooie locaties waar we de mensen gewoon van gevraagd hebben: willen jullie die eens een keer openstellen? Van die deuren waar je altijd anders achter had willen kijken. En mensen hebben zonder uitzondering ja gezegd. Stel hun huis open. Een voorbeeldje wat heel bijzonder is. We zochten voor een jonge solopianist, Wouter Bergenhuizen, die ook met het LSO optreedt als solopianist, zochten we een mooie vleugel. En toen kwamen we langs een huis wat hier in Sint-Pieter het Rietveldhuis heet. Is niet van Rietveld, maar het wordt zo genoemd. En daar stond een vleugel, aangebeld, gevraagd of het goed was. Vleugel uitgeprobeerd, perfect, leuke combinatie. Ja, het was heel prettig om hier te spelen. Dus, ik heb er ook wel van genoten. Laten we zeggen, in het eerste begin vond ik wel dat de mensen erg dicht op me zaten. Het is toch wel, ik ben toch wel gewend dat er een soort afstand is. Maar er was toch wel een hele fijne sfeer, echt een huiskamer sfeer. En toen, alle spanning viel van me af en heel lekker gespeeld. Bijvoorbeeld, dat heet dan Villa La Villeta, geloof ik. Dat is een prachtige oude villa, helemaal in stijl. En daar worden toneelkostuums in de tuin getoond en binnen. Die worden ook geshowd, maar die combinatie die is heel boeiend. Wij wonen hier al 14 jaar in dat kleine huisje daarginds, Jekerweg 118. Dus ik kijk altijd uit over de Vijfsprong met de 3, 4 prachtige terrassen waar het reuze gezellig is, vooral als de zon schijnt. En zodoende. Hoe is het om hier op deze Vijfsprong uw eigen werk zo tentoon te stellen? Ja, vind ik wel leuk. Dat is toch heel anders dan andere exposities. De vorige grote was in het EIPA, in het centrum van de stad. Officieel gebouw met allerlei regels en hier is het een beetje lekker losjes uit de hand, eigen wijk. Mensen kennen je, ik schilder vaker buiten. Dus ja, die zijn dat gewend en vinden dat ook leuk. We hebben zo ontzettend veel vitamine gekregen van het organiseren. En we hebben gezien dat er nog zoveel meer is op Sint-Pieter. Dat we denken van als dit nou goed gaat verlopen, en daar hebben we alle vertrouwen in, dan zou er nog wel eens eentje of misschien nog wel 2 kunnen komen.